Oké. Dan laat ik maar beginnen met voorstellen van mezelf. Aangezien dat het wel zo blijft. Dus, ik ben gevangen in deze locatie. Nou ja, gevangen, het is eigenlijk zo chill komt. Maar dat is zij. Ik ben 19 jaar. Ik ben Persisch. Ik ben filosofisch. Ah, ik ben ook ontwetend. Ik ben aardig en open. Op zich, als ik ken, anders niet echt. Dan ben ik een klootzak, soms naar gesloten. Ik ben eigenlijk een normale jongen. Ik ben gewoon ik. Ik ben grappig. Ik ben grappig genoeg dat ik in ieder geval niet het hardst van mijn eigen grap hoef te lachen. Ik ben sarcastisch. Ik ben het Italiaans. Ik ben moslim. Ik ben intelligent. Maar wat is soms denk ik ook dom. Oh, en ik schrijf best wel veel. Dus ik ben creatief. Mijn favoriete speelgoed was Lego. Weet ook wel eens mee bouwen en shit. Mijn favoriete film is Law Abiding Citizen. Dat is best wel ironisch. Aangezien ik hier zit. Mijn favoriete bezigheid. Ha, dat is met meisjes praten. Ik heb wel domme dingen gedaan toen ik klein was. Maar ik was het blijst toen ik gewoon moeder en vader had. Ik ben gewoon naar vrienden en familie. Ik ben perfectionistisch, waardoor ik nu al weet dat het niet goed is. Ik haat de wereldorde. Ik haat het politieke systeem. Ik haat machtmisbruik, onrecht. Banken, bankiers, Wall Street. Ik haat politici, mensen die veel liegen. Ik haat discriminatie, klassejustitie. Ik haat het als een raadslid bij het gerechtshof mij bij mijn tweede volzin onderbreekt, omdat hij mij wil laten weten dat hij vindt dat ik goed Nederlands spreek. En mij vervolgens toestemming geeft verder te spreken. Ik haat het fenomeen dat autochtonen celstraf ontlopen door middel van een transactie aan het OM. En wij, de allochtonen, de cellen mogen vullen. Ik haat mensen die bang zijn voor vluchtelingen. Ik haat mensen die bang voor me zijn omdat ik zwart ben. Ik haat het als mensen raar opkijken als ik zeg dat ik een wetenschappelijke studie ga volgen. Ik haat white privilege. Ik haat autochtonen die zich per definitie beter vinden dan allochtonen. Ik haat vooroordelen over allochtonen. Ik haat mensen die denken dat ze slim zijn, maar dat niet zijn. Ik haat mensen die doen alsof. Ik haat de domme dingen die ik heb gedaan. Ik haat de leugens die ik heb verteld. Ik haat de pijn die ik mijn ouders en anderen heb aangedaan. Ik haat mijn haat naar de maatschappij toe. Ik haat de vooroordelen die ik ooit over mezelf bevestigd heb. Ik haat het als mijn bezoek vertrekt. Ik haat het als je dierbaren verliest terwijl je vastzit en je ze voor de laatste keer hebt gezien in een bezoekzaal. Ik haat mensen die niet geloven in hun eigen kunnen en zich laten remmen door anderen. Ik haat mensen die propageren dat God niet bestaat. Ik haat vastzitten. Ik hou van schrijven. Ik hou van vrij zijn. Hou ik van Nederland? Ik haat die vraag. Had je er niet aan gedacht? Wat? Ik sliep. Hoe ga ik eraan denken als ik slaap? Je wekker zetten? Ik heb geen eens wekker op mijn kamer. Oh. Dat soort dingen komen niet in mijn kamer. Wil je dat niet? Laat me dan wekker doen. Hé? Laat me dan wekker doen. Nee, dat is handig. Nee, je moet gewoon blijven slapen. Het is vakantie, weet je. Wat? Het is vakantie, je moet blijven slapen. Heb je al wel gegeven? Nee, ik ben net wakker.
Dat moet je nog even doen, Naaf. Ik doe zo meteen een brunchje. Nou, goedemorgen dan, als je net wakker bent. Ja, goedemorgen. Hoe gaat het met je? Goed hoor. Ja? Ja. Wel? Ja, man. Wat gaat er goed? Geen problemen of zo. En wat gaat er goed dan? Ja, dat ik geen problemen heb. Dan gaat alles goed. Ja, oké. Okay. Oké. Okay. Vorige week heb ik jou niet gesproken, omdat ik zelf een teamdag had. Ja, klopt. En deze week wel, maar ik merk nu dat je of nog niet wakker bent, geen zin in hebt, of wat is er aan de hand? Ben je 20 minuten wakker of zo in totaal? Heb jij een beetje ochtendhumeur? Ik heb geen ochtendhumeur, ik ben gewoon net wakker. Oh, oké. Okay. Als je even de afgelopen 2 weken terugdenkt. Omdat ik je vorige week niet gesproken heb, 2 weken dan. Ja. Wat ben je zo al tegengekomen, wat jij zou kunnen bespreken hier? Ja, ik weet het wel. Ik ben het zoveel tegengekomen. Ik had gewoon een relaxed 2 weken. Ja? Ja. Oké. Okay. Examens komen nog, hè? Ja, mondeling. Mondeling, schriftelijk is klaar. En verlof heb je denk ik gehad, of niet? Is dat doorgegaan de afgelopen 2 weken? Ja, ja. Alleen elke keer ingekort, maar gaat wel door. Oké, okay. Ingekort omdat er te weinig mensen zijn. Ja, wel ja, omdat een orde niet, een zaak niet op orde zijn. Ja. Ja, oké. Okay. Ja. Maar verder heb je wel ook je mensen kunnen zien op je verloven. Ja, alleen één verloven was een beetje vies weer, man. Echt, nou, dat is echt vervelend. Maar verder is het, ja, gewoon chill. En, heb je je moeder en je broer nog kunnen zien? Nee, man. Nee? Ja, jammer. Ja. Ik weet dat je dan een keer af moest zeggen, dat het korter was. Hè? Ja, klopt. Ja. Oké. Okay. Hoort erbij. Dus dat is wel balen. Hoort erbij. Ja. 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 Het lijkt dat je een soort beschermlaagje hebt dat niks je raakt, zeg maar. Het maakt niet uit of ik wel slaag of niet slaag. Het maakt niet uit als ik ouders wel, als die, of mijn moeder en mijn broertje wel zie, niet zie. Komt wel, zo. Ik denk dat het niet uitmaakt als mijn moeder, broertje wel of niet zie. Ik zeg, het hoort erbij. Ja. Dus nu trek ik het uit de context. Ik zeg, het hoort erbij. Als jij zegt, het hoort erbij, dan denk ik, hij relativeert het. Dan denk je dat, dan moet je dat peilen en niet zomaar een eigen invulling opgeven. Dat maakt het niet meer objectief. Hoe is het voor jou dan? Ik zeg, het hoort erbij. Ja, en wat betekent dat dan? Dat betekent dat in deze instelling er vanuit kan gaan dat wegens het slechte, trieste personeel beleid verlof ingekort kan worden. Dus niet vooruit moet gaan dat elke verlof doorgaan op de tijden die gezet zijn. Dus dan hoort het er slechts bij. Ja. Ja. En wat doet dat met jou? Niks, hoort erbij. Ja. Wat ik daarbij bedenk is van je relativeert het. Je zorgt ervoor dat het je niet raakt omdat je daar rekening mee houdt dat dit kan gebeuren. Ja, volgens mij is het gewoon heel logisch als je weet dat de kans hierop heel groot is dat je daar rekening mee gaat houden. Dat zou wel verstandig zijn. Mm-hmm. Als ik hoor dat het gaat regenen, ga ik gewoon iets onder de paraplu naar buiten. Mm-hmm. Ga ik dan zo graag bij wijze kijken, regen, hoe raakt mij niet? Nee, neem ik gewoon paraplu mee. Dan incalculeer ik dat het gaat regenen, dan neem ik paraplu mee, word ik niet vies en nat. Is toch logisch? Ja, maar paraplu meenemen of je ouders wel, of je familie wel of niet? Ik heb dat toch niet in de hand, of wel? Ik heb die regen toch ook niet in de hand? Nee, maar het gaat maar niet om of jij het in de hand hebt. Het gaat er meer om dat je de manier waarop je over alles wat je nu verteld hebt,
is eigenlijk alsof je zeg maar rekening houdt uit, ja, uitgaat van het ergste. Nou ja, in ieder geval een soort van rekening houdt met een teleurstelling waardoor het je niet raakt. Kijk, hoezo moet je nou gewoon weer een probleemnaam dragen? Even uitgaan van het ergste. Elke verlof tot nu toe voor mij is ingekort. Elk, geen eentje is doorgegaan. Dus wat zeg je uitgaan van het ergste? Het gebeurt reëel, er gewoon elke verlof? Is... Ze moeten niet zeggen, het raakt mij niet. Kijk, het is heel vervelend. Nu ben ik geïrriteerd. Het is heel vervelend dat jullie mijn verlof elke keer neuken. Ja, ze moeten niet zeggen dat dat mij niet raakt. Het enige wat ik zeg is dat het erbij hoort. Klaar. Ja. Dus moet je objectief blijven, niet je eigen invullingen geven. En als je iets denkt, moet je dat eerst peilen voordat je het zomaar opschrijft. Ja. Ik heb het niet opgeschreven. Oké, dan is het goed. Ik peil het eerst. Dat doe ik. Maar jij, de irritatie die je nu krijgt, is dat ik dingen interpreteer. Ja, zie je, dingen kunnen mij wel raken. Schrijf dat maar op. Hij is wel getaald. Dat zijn spannende verhalen voor in de avond. Broer, ik zit allemaal de hele tijd pen op hem te gooien. Klaar. Oh, ja. De beste heren, allemaal. Marcel, Hassan. Ik zeg toch. Momentje, alsjeblieft. En alle smakelijk eten. Ik dacht, wat? Ik ga lekker wiskas eten. Wiskas? Ja. Kijk dan die, kijk maar te plek, kijk dan. Dat is best lekker, hoor. Maar dat is goed. Dat is broek. Je op straat sliep zeker. Nee, ik heb de manier waarop je in gesprek gaat met iemand, hè? Is dat ook iets wat er tussen je... Niet weer mijn ouders, toch? Of... Ja, nou, je ouders is dan een... Het gaat meer om... je doet bepaalde beloftes, maakt niet uit aan wie. Misschien aan jezelf dan, hè? Ja. Om even je ouders los te laten. Ja. En een aantal daarvan kan je nakomen en een aantal daarvan was misschien niet reëel. Toch? Dat heb ik niet zo gezegd, maar... Oké, hoe bedoelde jij het dan? Door mijn ouders, het ouders in het algemeen, okay, naar hun kinderen toe. Okay. Eisen stellen die waarschijnlijk, snap je? Okay, ze leggen de lat hoog, dat wilde ik zeggen. Ja, heb je dat naar jezelf toe ook? Naar mezelf toe ook. Ja, ik denk, ja, natuurlijk als ik dat beloof aan mijn ouders, dan doe ik het indirect bij mezelf ook. Of aan wie dan ook dat beloof, maar ik ben niet zo'n type, ja, ik beloof mezelf niet heel veel dingen. Zo van tegen mezelf in mijn hoofd of zo. Van, ja. Nee? Nee. Zou ik me wel kunnen voorstellen bij jou? Ja, dat zou ik me ook kunnen voorstellen, maar ik doe het niet. Niet? Nee. Doe jij niet. Oké. Okay. Ja. De manier van communiceren heb je als leerdoel gekregen. Ja. Of genomen. Ik weet niet precies hoe dat gegaan is, maar in ieder geval... is dat iets wat jou in de weg zit bij wat je wil bereiken? Nee hoor, ik denk dat de manier hoe ik discussiëren en praten en beargumenteren... dat goed van pas komt met wat ik wil bereiken in mijn leven.
Alleen als je hier zit, dat dat vrij weinig uitricht. Dat is het. Ja, ja. Ja, dat onderscheid maak je, hè? Ja, ja. Dat maak ik, ja. Ik weet niet, dat kan echt niet. Ik leef niet sneller dan andere mensen in. Nee, maar je kan het volgens mij wel. Of ik wil het niet, kan ook. Ja, volgens mij heb je nu zoiets van, ik wil helemaal niet hierover nadenken. Klopt dat? Kan. Wat gebeurt er nu? Wat er nu gebeurt, ik weet niet. Ik weet niet, ik kan mij niet inleven in andere mensen. Of ik wil dat niet, ik weet niet hoe dat zit. Maar er komt niks in mijn hoofd op in ieder geval nu. Zeven blanco. Ja. Tijdens het luchten sprak de groepsleiding jou aan op jouw negatieve gedrag en grensoverschrijdend gedrag. Herhaaldelijk tegen de bank aanslaan en zeggen dat de groepsleiding liegt. Hierop gooi jij een kopje kapot op de grond. Om deze reden gaf de groepsleiding aan dat je mee naar je kamer moest lopen. Hier was jij het zichtbaar niet mee eens. Onderweg naar je kamer noemde jij groepsleiding namelijk meerdere malen kankerhoer. Ook gooide jij onderweg nog koffie over deze groepsleiding heen. Meerdere malen heb jij je tegen materiaal aangeschopt. Wanneer groepsleiding jou in wil sluiten, schop jij tegen de kamerdeur, die dan bijna tegen de groepsleiding aankomt. Je bent om 12 uur op kamer geplaatst en krijgt de kamerplaatsing voor de rest van de dag. Jermaine werd op 8 mei 2015 aangesproken op het feit dat hij een urinecontrole fraude had gepleegd. Hem werd medegedeeld dat zijn verloven op 8 mei 2015 en 9 mei 2015 niet doorgingen. Hierop werd Jermaine boos en bedreigde naar een groepsleiding, afdelingshoofd. Jermaine moest onder controle worden gebracht en er is alarm gedrukt. Tijdens een worsteling heeft Jermaine nog 2 tikken uitgedeeld in het zicht van de groepsleiding. April 2016, om 3 uur deed zich het volgende voor. Damien komt na de tijd opgehaald van onderwijs op de gang bij de tech support zijn jongeren van groep B tegen.
en wordt door een derde jongen weer tegen Damien gezegd, waarop Damien een verhaal lijkt te willen halen bij de betreffende jongen van groep B. Beide jongens staan neus aan neus, daarop volgende maakt Damien een kopstootgebaar. Hierop wordt Damien door een groepsleider weggeduwd en daarna meegenomen naar zijn afdeling, alweer hij met een Seth op kamer is gezet. Damien was erg boos, wat zich enkele keren uitte met slaan of schoppen tegen zijn kamerdeur. Je bent gehoord op 7 april 2013 om 16:30. Daarbij heb jij het volgende verklaard. Damien is van mening dat de hele situatie nogal overtrokken is en het erger wordt gemaakt dan het daadwerkelijk is gebeurd. Hij erkent dat hij even neus aan neus heeft gestaan met de betreffende jongen, maar niet dat hij een kopstootbeweging gemaakt zou hebben. Hij vindt dat het te zwaar als hij hier voor de hele dag op kamer zou moeten blijven. Ik heb besloten jou op te leggen plaatsing aan de ruimte 16+. Omdat Damien zorgt voor een onveilige situatie door neus aan neus te gaan staan met andere jongeren van andere afdelingen. Wat het nog kwalijker maakt is dat Damien daarbij ook een kopstootbeweging maakt. Dit gedrag tolereren we absoluut niet en daarom krijgt Damien hier ook een ordemaatregel opgelegd. Dit houdt in dat hij de rest van de dag op zijn kamer blijft tot morgenmiddag 12 uur. Gedurende sanctie heeft Damien geen beschikking over zijn televisie. 5 december 2011, 5:03, geweldpleging tegen personeel. Bij het terugkomen van het luchten spuugt Abu richting groepsleiding en raakt hem daarbij in het gezicht. Abu wordt daarop gefixeerd op de grond. Daarbij is Abu zeer dreigend in zijn uitspraken naar de groepsleiding toe en zegt hij het volgende. Nu hebben jullie geluk gehad, maar ik sla jullie kankerkoppen in. Ik sla je kankerkop kapot met de theepot. Ik sla die glazen limonadepot op je hoofd, op je kankerkop kapot. Jullie gaan zien. Ik ga jullie allemaal kankerhard slopen. Jullie zijn allemaal kankerlijst. Tevens zegt Abu dat hij de kankervriendin van de groepsleiding in de kont gaat neuken. Deze en woorden van gelijke strekking uit Abu ook nog onderweg richting de isoleer. In de isoleer is Abu onrespectvol naar de logemedewerkers en belt hij onnodig vaak. Plaatsing op eigen kamer duurt 72 uur. Zijn die van E geweest? Die groepsleiding van E, is die geweest? Kanker, man. Huh? Ja. Laat maar. Ja, ze komen nu.
Als je mijzelf zou moeten omschrijven, zou ik allereerst beginnen met trots. Ik ben een trotse jongen. Ze hebben trots niet gehad opzij. Voor niemand eigenlijk niet. Ik ben zelfbepalend. Ik wil graag touwtjes in handen hebben als het gaat om mijn leven. Ik ben leergierig. Ik hou van sporten, voetbal graag, fitness graag. Ik maak graag muziek, ik schrijf mijn eigen rapteksten. Dat doe ik sinds mijn 13e. En voor de rest, ja, heb ik veel gestolen. Veel geroofd, om het zo te zeggen, ja. En dat is mede de reden waarom ik hier ben beland. Dus foute keuzes maken, die maak ik nog steeds. Ja, dat vind ik van mezelf. Ik vind mezelf gewoon een goede jongen. Ik ga niet voor liegen, ik vind mezelf knap. Ik denk dat iedereen dat zou moeten vinden. Ik vind het zo raar als je jezelf lelijk zou vinden, maar ook. En als je dat wel vindt, denk maar aan dit. Er is maar één jij. Ik geloof niet in de theorie van iedereen heeft een dubbelgang. Nee, er is één jij. En er zijn altijd lelijkere mensen als jij, die ook een vriendin of vriend hebben. Dus jij gaat sowieso een keertje scoren. Ik dacht, de wereld is je oester. En dat is een parel. Op een dag vind je je parel. Tenzij je oester niet een parel maakt, want niet elke oester maakt een parel. Dat betekent dat je een andere oester nodig hebt om je parel te vinden. Maar als oester betekent dat het een wereld is, dan moet je zeker naar een andere wereld moet gaan om je parel te vinden. Schrijf je in voor die ruimtereis naar Mars. Hoe is dat hier binnengekomen? Rare onzin. Dat was mijn vraag. Jullie doen net alsof wij hier die dingen smokkelen. Ja. Hoe kan je dit mee? Dit is goed. Het ligt daar. Ik heb op zijn gevraagd, mag dit van Damien pakken? Ja, dat mag. Mijn kamer is er sinds ik hier ben 10 keer gecheckt of zo. 10 keer hebben ze dit gezien. Vorige week hebben ze dit nog gezien. Niks aan de hand. En dan nu opeens kom ik terug. Ja, dit, dat trekken jullie eens een stukje eraf. Ja, kijk je niet meer terug. Dit is een beetje anders. Ja, of zo. Mooi. Ik heb niet Ik wil muziek luisteren, pak wij die dingen, die kop in, dan laat ik dit hier. Dan kan je nog dat zo beter zeggen, in plaats van dingen van mij af te pakken. Terwijl het helemaal niet verkeerd is. Alleen omdat het nu zo'n ronde contract is geweest, waar AI-dienst, andere opleiders van andere, die,
die zijn dan zeg maar alle kamers langsgegaan en dan wordt alles wat enigszins verdacht is wordt eraf gehaald. Maar dan kan je het ook weer terugkrijgen, want ik heb dat eerder meegemaakt op zee. Hebben ze mijn luidspreker en zo gepakt, weet je wel, dat soort dingen langs allemaal op mijn kamer. Weet ik veel, kreeg ik ook allemaal terug. Batterijen pakten ze zelfs af. Dat zou dus kunnen, maar dan zou je dat via jouw mentor moeten spelen en ik kan het dadelijk niet wel even navragen in het kader van hoe luisteren. Ja, en kan je alsjeblieft vragen die onzinnig heeft dat ze mij in de ISO daar laten om niks, dat je daar even iets van zegt. En alsjeblieft regelen dat ik dadelijk gewoon van mijn kamer af mag. Want waarom zit ik nou kamer? Zeg even, kom op man. Ja, en dan vul ik mijn inkomsten over 3 uur een keer hier. Dan wordt het vanmiddag inderdaad naar de overdracht. Ja, en bij school en zo dan, wat is dit? Ja, dat weet dat kan toch niet zomaar? Het kan goed zijn, ik werd ervan aangevraagd, het kan goed zijn dat er besloten wordt van, ze kunnen wel naar school, maar ik kan niet. Ja, maar waarom moet ik op kamer zitten? Om die ijzerdraadje en dan kijk, dit kan ik toch uit gaan betalen? Wat krijg je daar sancties voor ijzerdraadje? In principe is dat onderband. Wordt dat gezien als waar je vuur mee kan maken, of het is als een antennekabel gebruikt, je mag het in ieder geval niet hebben. Over sancties komt, ik weet het niet, want daar gaan we helemaal niet over. Wij halen de pennenkabel krijgen ze, daar krijg je toch een sanctie voor? Als ze dan een pen hier kapot trekken, alleen serieus, en ik doe zo, heb ik dan een sanctie te pakken? Dan heb jij, daarom zijn die pennen er al afgehaald. En daarom zijn pennen, ik heb hier geen pennen. Nee, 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 door jou zijn er de pennen afgehaald, maar wij krijgen die pennen niet meer geleverd. Ja, maar ik vraag jou iets, dus als ik nou een pen, ik heb volgens mij hier zo'n pen, als ik daar nou op ga staan, ik maak het ding kapot en ik trek hem uit elkaar, heb ik een sanctie te pakken. Dan heb je een sanctie, want dan, het slaat nergens op waarom jij de dingen uit elkaar trekt en hier op je kamer brengt. Misschien slaat het wel ergens op, misschien wil ik gewoon kijken hoe dat mechanisme in elkaar zit. Ja, maar dat staat niet slim. Ja, maar hoezo dat niet slim? Waar staat het in dat niet mag? Ik ga het zo even afvragen. Die klopt daar. Wanneer mag ik op de kamer? Carla die gaat daar beslissen. Dus ik vind het wel onzin, maar omdat... Ik kom zo bij jou, ja? Het ding is gewoon van een oude Discman geweest. Ja. En daarvoor zit ik nou op kamer. Er staat geen Samsung op, staat helemaal niks staat erop. Nee, nee, maar omdat de kabel helemaal kapot getrokken is... Ja, waarom zit die anders in mijn prullenbak? Ja. Ja. Er zit niet voor niks in mijn prullenbakzak. We gaan het er even over hebben, zo gauw wij iets weten, weet jij het ook, dat beloof ik. Ja, maar hoe lang gaat dat duren? Weet ik niet. Carla die gaat hierover beslissen. Ja, Carla heeft nou zeker pauze. Dan zit ik de hele uur op kamer weer. Ja, ik durf het niet. Ik zit de rest van de dag al op kamer. Ik zit de hele ochtend al op kamer. Ja, ik durf het echt niet te zeggen, Simone. Hé jongen, mag ik alsjeblieft een sigaret roken, Arjan? Nee, begin een beetje gek te worden. Ja, dat weet ik. Ik wil graag rustig blijven. Ja, maar we kunnen nu even niet gaan roken. Kan echt niet, want we staan hier met handen tekort. Laat maar alsjeblieft gewoon even een sigaretje roepen op de luchtplaats, man. Ja, dat kan ik nou echt niet doen, want dan willen er meer en dan is iedereen buiten. Kun je een jongere massa voor mij roepen? Wie? Jongere massa. En dan? Geef dan mijn check, kan ik op mijn kamer roken? Nee, dat gaan we ook niet doen, Jermaine. Hou even, probeer even het kopje erbij te houden. Zij trekt het nou niet, hè? Ja. Ik ga zo meteen om de deur lopen stampen, dan kunnen jullie mij naar afzondering brengen. Ja, dat is ook niet de bedoeling. Nee, daarom denk met mij mee dan. Nou, ik kan het nu echt niet doen, Jermaine. Echt niet. Nee, je maakt me echt... Hou je even rustig. Ja, wat hou je rustig? Dank u. Om 7:15 gaat mijn celdeur open. Om 8:00 moet ik gedoucht zijn. Zo niet, moet ik ongedoucht de dag doorbrengen. Om 8:00 moet ik aan tafel zitten. Zo niet, moet ik 1 uur eerder naar mijn cel aan het einde van de dag. Om 8:50 moet ik klaar zijn met eten. Zo niet, moet ik mijn eten weggooien of bewaren. Om 9:15 mag ik luchten. 9:00, ik ga naar school. Zo niet, moet ik de rest van de dag op cel blijven. Ik moet piepvrij door een metaaldetectorpoortje lopen. Eenmaal op school moet ik me aan de klasafspraak houden. Zo niet, krijg ik een waarschuwing of een lesverwijdering. 12:00 heb ik pauze en moet ik aan tafel lunchen. Zo niet, weiger ik een deel van het dagprogramma en moet ik 1 uur eerder naar mijn cel. 1:00. Ik ga weer naar school. Zo niet, moet ik 1 uur eerder naar mijn cel. Om 3:00 ben ik weer op de groep. Hier ben ik de gehele dag verplicht instructies op te volgen van medewerkers. Zo niet, krijg ik een time-out of een kamerplaats in. Het niet opvolgen van instructies, schelden en bedreigen levert mij 24 uur kamerplaatsing op. Gelukkig heb ik hoe dan ook altijd 1 uur luchten per dag. Bij het creëren van onveilige situaties, intimidatie, vechtpartijen, gedetineerde ongehoorzaamheid, wordt er op alarm gedrukt.
Als ik veroorzaker ben, krijg ik sowieso 24 uur. Als ik rustig ben, kan ik meelopen naar mijn cel. Zo niet, moet ik naar de ISO. In de ISO moet ik me uitkleden. Zo niet, word ik uitgekleed. Ten slotte mag je een scheurpak aandoen. Zo niet, sta je naakt voor de camera. Goed, we hebben dit gesprek naar aanleiding van de alarmsituatie van gisteren. Jij komt binnen, een uur zit je al werkelijk uit je neus te peuteren. En precies, hup, 2:02 vraagt meneer of ik een time-out mag. Ik blijf rustig, ik leg 100 keer uit de reden waarom je geen time-out krijgt. En wat is jouw reactie? Ik werd geïrriteerd. Je werd geïrriteerd. En wat gebeurde er toen je geïrriteerd raakte? Ik schopte de stoel en toen ging ik bijna 30 keer weg. Precies. Ja. Is dat een reden om alarm te drukken? Oh ja, dat mag u altijd. Eigenlijk niet. Eigenlijk agressie is daar de reden voor. Jij belemmert mij in het bellen voor een lesverwijdering. En of dat een reden is om alarm te drukken. Veiligheid. Maar jij bent slim genoeg om te weten dat op het moment dat er bij onderwijs geen time-out wordt gegeven, dat je niet bij onderwijs de discussie aan moet gaan, maar jij weet bij wie je de discussie aan moet gaan over dit voorval. En ja, maar dan zou je een time-out-regeling krijgen. Ja. Dat is een time-out-regeling. Maar iedereen mag wel een time-out nemen. Dus ik kan morgen gewoon vragen voor een time-out. Dat staat gewoon in de regels. Vragen mag, maar op het moment dat er dan nee wordt gezegd, dan heb je je eigen daarbij neer te leggen. Of je zegt van nou luister, dan kies ik ervoor om toch te gaan, want ik kom anders in een bepaalde situatie en dat wil ik niet. En dan is de lesverwijdering en dan ga je daarna in gesprek met degene en deze die daarover beslissen met een berichtje van luister, ik heb gekozen voor die kamerplaatsing, ik ben toch weggegaan, ik had die time-out nodig, hierom en daarom en daarom. En als dat legitieme redenen zijn, dan gaan wij niet zeggen van nee, want jij mag geen time-out nemen. Maar dan ben jij wel open en eerlijk waarom dat de dingen spelen. Dat gaat dus nooit gebeuren, dat deed jullie zelf ook. En wanneer praat ik over enige echte problemen hier zo? Nee, maar wanneer weet jullie hoe het echt met mij gaat? En dan gaan jullie mij dit vragen, dat is toch gewoon dom? Nee, maar dat komt omdat wij hier ons werk moeten doen en ons werk houdt in. Wij zijn hier een behandelinrichting en wij proberen iedere jongen te helpen. Ja. En of die jongen er nou voor open staat, ja of nee. Maar als een jongen zegt van daar sta ik niet voor open en ik ga niet... Ik laat niks van mij horen en van mij zien. Ja. Wil niet zeggen dat wij dan zeggen, nou oké, dan schuiven we onze stoel naar achteren. Nee, maar het is goed, het is instelling. Maar dan gaan jullie mij gedwongen in die klas houden. Dus wanneer ik aangeef, het gaat niet goed bij mij, ik wil weg. Gaan jullie mij gedwongen in die klas houden alsof ik een of ander dier ben. En dan als ik reageer als een dier, willen jullie gesproken gaan doen. Dat is toch ook een beetje vreemd. Volle regenbroers. Dank. Thank you.
Oh joh, broer. Tot die gesprek, broer. 12 pijn aan mijn. Dat lijkt me niet dat ik de dag vaak af in kan. Dat lijkt dus niet herkennen. Ik zeg, nee, ik kom alleen de examens. Dat is niet mijn bedoeling. 12, kom in, dan praat je tegen mij, maar dat lijkt me het verder niet verkocht, broer. Ik heb nog niet gezien of wel, je weet hoor. Let je zo meteen zien door die. Tjie. Ik let je zo daar zien. Vroeger, mijn moeder me altijd douchen. En ik kan me dan zo goed herinneren, omdat mijn moeder beweerde, als je 10 seconden koud water, ijskoud water, want die 10 seconden ijskoud water, die zouden beter zijn voor je bloedsomloop en shit. Het enige wat ik weet was, 10 seconden ijskoud water na een lekker warme douche, dat is zeer vervelend. Dus dat wou ik nooit, dus ik werd altijd te boos daarom. Dus ja, achteraf thanks mama, weet je gewoon, dat is me daar dus dit blijven staan. Maar daarna ging mijn moeder me afdrogen. Dat vond ik wel chill, want haar afdrogen voelt lekker en zo. Maar ik weet nog, een keer chick was thuis. En mijn moeder was ergens anders. Toen ik zag goudvissen, want we hadden goudvissen. En toen dacht ik, die goudvissen zijn nat in die water. En nadat ik nat ben geworden van water, doet mijn moeder mij altijd afdrogen. Dus ik ging naar de badkamer en ik pakte een washandje. Want ik kwam op het geniaal idee om de vissen te gaan afdrogen. Want die vissen zijn dan redelijk nat en dat verdienen we niet. Dus ik pakte één voor één die vis. En toen ging ze afdrogen. En dan ging ze zo op het washandje leggen. En toen ging ik mijn moeder roepen. En toen zei ik tegen mijn moeder, heel trots natuurlijk. Kijk man, kijk wat ik gedaan heb. Ik heb de vis afgedroogd. Alsof ik Superman was. En toen werd mijn moeder ook nog eens boos op me. Omdat ik de vissen eigenlijk allemaal had vermoord. Dus dat was best wel ernstig, maar als ik hem terugkijk, is het wel grappig, gelig. Het gaat om het idee, denk ik. Of ik vertoon die jongen heel erg vroeg symptomen van waarom ik hier nu ben. If you would fucking shoot him, I swear to God, I'm gonna fucking shoot you. Fuck, put the gun down. You wanna know how to shoot him, Bryce? You know of all, put the fucking gun down. Fuck you! If you don't shoot him, by the time I count to three, I swear to God, I'm gonna fucking shoot that. I am not your fucking bitch anymore! Yes, you are. You are my fucking bitch. You will always be my fucking bitch. Test me. What?
Donderdag 31 december. Om 12:15 begint de bingo. Vandaag wordt het mijn 5e achtereenvolgende jaarwisseling in de jeugdgevangenis. Voor de eerste keer in 5 jaar heb ik geen hash op mijn kamer. In principe zou ik bij de bingo wel iets kunnen regelen. Maar ik ben opgefokt en heb geen zin met anderen te praten. Een keertje nuchter kan ook geen kwaad. Tijdens de bingo kijk ik om me heen en sta erbij stil dat ik de meeste hoofden niet eens ken. Ik zit al 3 jaar in deze instelling, maar in tegenstelling tot in de sprengen mijd ik veelal contact met anderen. Met mijn hoofd ben ik even in het verleden, even in de sprengen. Daar waar al mijn vrienden gezeten hebben. En ik een aantal vriendschappen gesloten heb. Om 13:45 vraag ik de groepsleiding mij naar mijn kamer te brengen. Op de vraag waarom antwoord ik zoiets als: ik heb hier geen zin in. Ik heb het na een half uur wel gezien. Ik ga op mijn bed liggen en sta naar het plafond. En word overmeesterd door een ongekende woede. Weer een oud en nieuw op cel. Voor de eerste keer in 5 jaar maakte ik mee dat er om middernacht niet op de deuren werden gebonkt. Niemand heeft op onze afdeling iets geroepen of gezegd om 12:00. Vrijdag 1 januari. Ik ben een aantal dagen geleden gestopt met roken. Mijn goede voornemen voor 2016 is dan ook stoppen met roken. En eindelijk weer eens vrijkomen uiteraard. Rond 1:00 kijk ik een film die ik al een tijdje wil zien. Eigenlijk wilde ik eerst mijn beste vriend Joel bellen. Aangezien Joel het de vorige avond zeer waarschijnlijk laat had gemaakt, besloot ik eerst maar even de film te kijken en hem na afloop te bellen. Om 3:45 hoor ik de telefoon gaan. De groepsleiding geeft aan dat het voor mij is en verbindt de telefoon door naar de groep. Het is Mehmet. Hij is op verlof en vraagt of ik al van Joel gehoord heb. Nee man, wat dan? Hij is niet meer man. Joel Alvarez, mijn beste vriend, werd donderdag 31 december om 13:45 neergestoken op de parkeerplaats van de Sprengen. Daar waar we zo vaak vrienden bezochten en daar waar hij mij zo vaak bezocht heeft. Uitgerekend een dag voor hij kon beginnen met het realiseren van zijn goede voornemens. Uitgerekend hij. Uitgerekend zo'n goede jongen. De laatste keer dat ik Joel zag, zat ik voor een correctieplaatsing in het poortje, Veenhuizen. In eerste instantie reed hij door naar het poortje in Groningen. Hierdoor was hij te laat voor het bezoek. Maar ik heb nog kunnen regelen dat hij binnen mocht komen. Na een kwartier was het alweer tijd. 4:00 heeft Joel die dag in de auto gezeten om mij te zien. Zoals ik al zei, was hij mijn beste vriend. Ja. No. Dat is mijn herinnering daaraan. No.
Allemaal gedichtjes. Wat mij ook heel veel heeft geraakt. Ja, welke voorbeeld? Ik zou deze wel voorlezen. Jermaine, schat, waar ben je nou mee bezig? Nu dat ik je nodig heb, ben je niet aanwezig. Je zit nu in de Jilla, zonder vrienden en zonder mij. Jermaine, ben je nu blij? Is dit nou jouw leven? Is dit nou jouw toekomst? Je zei zelf, ik wil jou niet kwijt. Maar als je erdoor gaat, raak ik jou kwijt. Ik weet niet eens waar je bent, of je nog wat terugkomt. Er was niet eens tijd voor een afscheid. Ik heb dan wel aan veel scheid, maar niet als ik er zelf onder leid. Jermaine, ik mis je. Mijn hart voelt leeg, soms wou ik dat je zweeg en geen agressie toonde. Je stil hield en gewoon had gepraat. Ik wil je niet veranderen tot een andere persoon. En sommigen zeggen, dit is je verdiende loon. Dit is niet wie je bent. Want als ik naar je kijk, zie ik een echte vent. Je hebt jezelf zo gemaakt en je bent zelf ook die het moet terugkeren. Maar van deze fouten kun je heel veel leren. Schat, je doet me telkens weer pijn. Als ik moet horen, Jermaine zit vast. Jermaine heeft straf. Jermaine is van school getrapt. Bla bla bla. Jermaine, stop. Ik vind het niet te erg als je iemand de stom verkoopt. Maar wees daarna wel degene die als eerst wegloopt. Je hoeft je niet te bewijzen wie de sterkste is, want bij mij ben je dat al. Ik weet, het begint op bullshit te lijken, maar ik wil gewoon duidelijk maken dat je me pijn doet met dit. Want ik wil jou. Laat me nu niet in de steek. Laat me niet zien dat je anders bent dan dat je leek. Want dan ben je gewoon fake. Dan bestaat er geen Jermaine. Geen RD, geen rode dakduif. Geen Jermaine waarvan gehouden wordt door mij. Rode dakduif? Ja, omdat ik rood van was vroeger. Heel rood. Dat is mijn bijnaam, Red Devil. Nee. En hoe zei jou de rode dakduif? Ja. Mooie bijnaam. Ja. Ik heb het toen uitgemaakt. Omdat ik mijn pijn kreeg. Dan denk ik, ik ga lang zitten. En zo lang hoeft ze niet op mij te wachten. En toen hebben ze gezegd, maar ik wil niet alleen zijn. Toen heb ik aan een vriend van mij gekoppeld. En nu hebben ze al 6 jaar samen. 2 kindjes. Ik heb toch een goede daad verricht. Misschien is dat wel mijn hoogste punt. Ik bemerk in mijn geval dan deze wet. Dat wanneer ik het juiste wens te doen, het slechte bij mij aanwezig is. Naar de innerlijke mens schep ik werkelijk behagen in de wet van God. Maar in mijn leden zie ik een andere wet. Die strijd voert tegen de wet van mijn verstand. En mij in gevangenschap voert aan de wet der zonde, die in mijn leden is. Ellendig mens dat ik ben. Wie zal mij verlossen van het lichaam dat deze dood ondergaat? God zij gedankt door bemiddeling van Jezus Christus, onze Heer. Zo ben ik zelf dan met mijn verstand slaaf van Gods wet, maar met mijn vlees van de wet der zonde. Yo. Jordi. Trusta. Yo. Rustig. Yo.
You can suck my dick if you don't like. Hij ligt er al wat tijdens. Ik moet niet vrijwillig. Yes, sir! Yes, sir, Ramos! Oké. Laatste keer op deze kankstoel, man. Die stoel heeft mijn leefkracht hier. Patch aan. Niks aan de hand. Nee joh, daar gaan we niet gebeuren. Druk maar alarm. Daar gaan we niet gebeuren. Druk maar alarm. Nee jongen, blijf gewoon op. Stel dan weer voor onzin jongen. Laatste dag zit ik hier 3,5 jaar maar geen pet op. Vind ik fijn. Als jij dadelijk wijp bent, mag je elke dag, mag naar buiten, ochtend, mag je pet op. Ik heb op mijn uitspraak. Nee, maar zolang wij die niet hebben, kunnen wij er niks mee. Snap je? Hey joh, Madiba! Ja, we zijn bijna weg, man. Even nog een maaltijdje meegenieten. Momentje. Eet smakelijk, dames en heren. Even wachten. Momentje. Eet smakelijk, dames en heren. Zoals ik al zei net. Eet smakelijk. Zet eventjes je pet af. Eet smakelijk. Twee lettergrepen. Even de pet. Ah jongens, eet smakelijk, hè. Even wachten tot we hier zitten. Dan gaan we even naar binnen. Nee, ga nou zitten, jongen. Misschien nou op. Hij is wel van de kut. Stoel aan schuiven, jongens. Handen boven tafel. Voeten in de lucht. Middenvinger in de lucht. Eet smakelijk, Amati. Moet je mee niet eten. Hussein. Salam alaikum, gewoon. Oh. Lekker bakertje zo naar binnen werken, jongen. Assietje erbij. Ik ga vliegen, bijvoorbeeld. Echt, hè. Oh, wat ga ik vliegen, jongen. UC mogen ze in een kont gaan stoppen, bro. Die 10 euro van die kont gaan. Van heel duur. Wat doe ik dan, jongen? Die UC boeit mij niet. Oké, mag ik het zo zeggen? Hé, jongens, zijn jullie blij van mij? Ja, toch? Het is weer perfect. De sfeer is nog nooit zo goed geweest. Als nu. Ik vraag het nu gewoon even, heel vriendelijk, of je nou gewoon even wil stoppen met dit voor kamer, ja, de sfeer maken. Zeg, zit ik daar, muziek te luisteren een beetje. Een beetje chillen, ja. Allah. Wat is dan voor afsluiting, jongen? Dat vraag ik me ook af, want ik ben nou heel anders dan de afgelopen dagen. Ja, dat is logisch, of niet? Mm-hmm. Ja, nou dan. Het zou heel raar zijn, dan zou ik echt behandeling nodig hebben als ik hier nog zelf zit. Mm-hmm. Zo van, ik hoor hier thuis. Ik vind het leuk hier. Maar je kunt anders zijn en anders zijn. Wat moet ik zeggen dan? Als ik dag wacht, dan zo lange tijd. Wat is het eerste anders zijn dan volgens jou? Huh? Wat is het eerste anders zijn? Het enige wat ik tegen jou zei, of tegen hem zei, de druppel was voor jou, die UC mogen ze in een kont stoppen. Dat zei ik. Nou, is dat nou zo erg? Dat is een klein ding. Het is gewoon ontlading, weet je? Ja, dat klopt. Het is heel erg als je 4 dagen sanctie krijgt. En daar ben ik dan van af, daar ben ik heel blij mee. En ik vraag dan aan jou. Om daarmee te stoppen. Ja, doe ik toch. En als jij zegt, dat een hele normale jongen, dan doe je het ook. Heb ik toch gedaan? Ja, ben ik toch aan het doen? Zie gewoon, het is gewoon nabespreking. Heel fijn dan. Het is gewoon zet formuleren, weet je wel, van waar is het fout gaan. Mm-hmm. Wat kan ik de volgende keer anders doen? Got Hennessy in my head. One more time I go. I have powers taking a hold on me. I need a one dance. Got Hennessy in my head. One more time for I go. I have powers taking a hold on me. On your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away. Even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray. That's why I need a one dance. Then we need to proceed. Carry on, give me hope. Give me strength, come with me. And I promise to steer you wrong. Put your faith in your trust. Yes, I got us through the fall. To the light, at the end of the tunnel. So we gonna fight, we gonna charge, we gonna start. We gonna march through the swamp. We gonna rise through the marsh. Take us right through the doors. Come on.
het valt mij gewoon op dat je wel heel veel op je kamer vertoeft. Ja, zo erg is het niet. Ja, word je daar wijzer van dan? Eigenlijk wel, ik lees boeken die interessant zijn, weet je. Nou ja, dan doe je in ieder geval kennis op. En waar ben je op dit moment over het lezen? Het Lucifer Effect van Philip Zambrano. Lucifer Effect? Ken ik niet. Vertel. Ja, dat is die professor van Stanford Prison Experiment. En hij heeft een boek geschreven over waarom elk mens in staat is tot kwade dingen te komen en wat drijfveren zijn. Oké. Okay. Hij gelooft niet in stoornissen, weet je. Hij zegt de omgeving bepaalt de uitkomst. Niet wat er in je hoofd zit. Ja, daar kan ik wel voor een groot gedeelte in meegaan. Ja, de omgeving bepaalt natuurlijk heel veel hoe je handelt en reageert. Ja, mm-hmm. En ook een deel zit natuurlijk wel in jezelf. Ja, als ik terugkijk naar het delict wat jij gepleegd hebt, toch? Ja. Dus die omstandigheid maakt dat je daartoe overgegaan bent. Ja, dat klopt. Of wil je het daar niet over hebben? Kan vind je erg, het is gewoon dat mag wel, is omstandigheid, maar geen stoornis, weet je. Het ligt niet aan stoornis, ik geloof dat het een beetje is onzin. Ja, dat is inderdaad de vraag natuurlijk, hè? Want hoe ver ben je met de analyses over? Over wat? Over delicten en alles. Ik heb het nooit gedaan, ik had hypotheses. En waar is daaruit voortgekomen? Ja, weet ik veel, ik heb daar niet echt wel interesse aan. Ik dacht alleen aan mijn fluff. Misschien wel heel handig om toch te weten, Damien, toch? Dat is daar handig aan, man. Nou ja, je weet nooit of je daar je voordeel mee kunt doen. Ja, ik weet precies dat er nog mensen schrijven, jongen. Narcistisch, Ja, maar dat moet je toch eerst laten informeren voordat je dat kunt vinden. Informeren, hoezo? Ik weet dat er nog mensen schrijven. Ik zal het zo... Weet je wat ik doe? Dat is ik ga het lezen. Ik heb volgende week vakantie en de week erop ook. Niet dat ik dat mee naar huis neem om mijn vakantie te lezen. Maar ik zal het lezen en dan zal ik het jou vertellen. Wat daar staat. Dat weet ik niet meer, jongen. Weet je dat? Ja, joh. Nee, of wil je dat niet? Ik weet wat erin staat, joh. Natuurlijk. Ik bedoel, het is mijn leven fucking jeugd. Ik schrijf altijd hetzelfde. Gebroken huis. Verpeste jeugd. Oh, hij is narcistisch. Oh. Dat is het. Agressieproblematiek. Oh, hij uit zich niet. Nee. Dat maakt hem gewoon onleesbaar. Dat soort shit. Wantrouwig. Kan zich niet hechten. Heeft er een vriendschap van materiële aard. Ja, bro, maar wow, je gaat echt. Kijk, wat je is. Ik kan het sowieso niet doen, bro. Dit is. Ik. Snap je? Hierzo is nooit ik. Dit is ik. Snap je wat ik bedoel? Het is moeilijk, bro. Dit is echt moeilijk. Dit is. Wat is ik? Ja, dit is gewoon ik, Mattie. Gewoon, Damien. Oh ja, als daar ben, is niet ik. Dat is gewoon alleen denken hoe ze erop zijn. Wat is dat? Hoe is dat? Hoe moet ik dat doen? Dit is ik. Niemand kan dit zien. Maar ja, kan wel, maar weet je toch? Dus, het is heel persoonlijk. Maar, als je weet dat het over gaat, het gaat in ieder geval over liefde. Dus je het weet. Ik ben best wel nieuwsgierig naar ik. Dat zijn heel veel mensen. Ja, dat is wel. Ja. Het is wel trouwens echt slecht geschreven. Dat wel. Dat is wel duidelijk. Dag met John. Absolutie 6 gaat nu open. Gezellig.
Ik heb eerst een filmpje gebeten, hè? Want, hè? Nee, ja, nee, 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 maar vind je dat bezwaarlijk? Sorry? Vind je dat bezwaarlijk? Nee, oké. Hé. Rustig. Jouw contra-expertise is binnen. Oké. Okay. Die is positief. Ja. Daar krijg je dus sanctie voor, dat weet je. En er is bij jou op camera wat gevonden. Ja. Drie keer raden wat. Ja, dat heb ik net gehoord. Oh, nou, daar krijg je ook sanctie voor, dat weet je. Dat gaat nu dus gewoon in. Mocht jij geschorst worden, dan kun je gewoon vertrekken. En dan mag mijn telefoon, want die heb ik nodig. Die is in beslag genomen. En waar houdt het in? Hoe lang moet dat wachten? Die wordt, weet ik niet. Die wordt uitgelezen. En op het moment dat dat gebeurd is, ja, en er staat geen belastingmateriaal op, dan krijg je hem direct terug. Staat er wel iets op. Maar hoe lang duurt het, is mijn vraag? Want ik heb die telefoon nodig. Dat weet ik echt niet, Abdoel. Voor die nummers die erin zitten en voor mijn reclassering enzovoort. Ja. Mijn tip is daarin, stel dat jij vandaag geschorst wordt. Laat je advocaat met de inrichting contacten over die situatie. En mijn simkaart die kan ik er ook niet uit halen. Wij komen er samen niet uit, want ik heb er niks over te zeggen. Die dus simkaart die kan ik er ook niet uit halen. Natuurlijk. Nee, want daar zou belastend materiaal op kunnen staan, denk ik. Weet ik niet. Snap je? Dat is een beveiligingsaspect en dat gaat buiten mijn bevoegdheid. Meer kan en heb je al BA gebeld, want wat fuck is dit voor kanker? Ik heb ze zitten die 3,5 uur in deze kanker isoleercel. Wat is dat? Ik had kamercontrole, kan toch niet? We gaan nou naar zo'n afdeling. Bel ik eerst zo'n advocaat. Ja. Doen we even brood smeren. En ik, ondertussen heb ik steeds contact met BA. Echt. Dus heb je dat ook al gedaan? Ik heb net nog gevraagd aan Marij. Ja. En zei ja, sorry John, ik heb nog geen bericht. Maar je bent vandaag hier veer. Nu. Want ik heb hier nog een telefoon liggen en geld, als ik weg mag, dan mag ik dat wel meenemen, toch? Dan, Als dat in jouw precioza zit, ja, dan krijg je gewoon mee. Dat weet je, hè? Yes? Oh ja, is goed, man. Ja, ja, het is niet anders. Het is niet anders. Ja, ga ik mijn advocaat bellen. Dan ik denk dat we nog eens even doen. Nou, dat is je moed recht, jongen. Ja, maar ja, er komt in ieder geval een moment dat ik hier de deur uitloop, weet je? Ja. Linksom of rechtsom. Ja. En ondertussen, hoe ga je daarmee om met dit soort... Volgens mij word je heen en weer geslingerd in je gevoel, lijkt me. Ja, ik was gisteren heel opgelucht, weet je? Ja. Ja, en dus toen dacht ik, dat gisteren is afgelopen dat ik weg mocht en toen... werd al duidelijk gisteren dat ik gisteren niet zou gaan, omdat het gewoon te laat was, dat die uitspraak niet binnen was, bla bla. In ieder geval, ja, dat vonnis niet binnen was. Ja. En nu is het vonnis wel binnen. Ja. Alleen nu is het weer dat officier gedoetje. Ja. Ja, dat ze daar de tijd voor hebben om hoger beroep te gaan, om toch nog te verlengen. Ja. Mm-hmm. Ja. Ja, spannend. Nog steeds dus. Ja, zeker. Ja. En hoe... Want ik zag net dat je iets van een discussie aan het voeren was. Hoe gaat het met dit in combinatie met het leven op de leefgroep? Ja, niet echt veel beter, weet je. Ik word veel geremd, om het zo te zeggen, in mijn gedrag, denk ik. Sinds gisteren. Ja, gisteren ook vooral. Ik was gewoon druk. Ik ging gewoon een beetje lopen kloten, een beetje baldadig gedrag. Een beetje... Gisteren of vandaag? Gisteren. Okay. En vandaag ook. Een beetje misschien wel. Oh. Beetje baldadig, hè? Ja. Ja. Is dat jouw manier om met die spanning om te gaan? Of nee, is dat is gewoon anders? Mijn manier om hun terug te pakken voor al die tijden dat ik hier heb gezeten. Zo zie ik dat gewoon. Om heel eerlijk te zijn. Maar wie moet je terugpakken dan? Gewoon het algemeen, de groepsleiding, mensen die ik niet mag hier. Ja? Ja. Heb je nog een rekening te vereffenen? Zeg maar? Ja, dat klinkt weer heel crimineel en zo. Zo zit het niet in elkaar. Gewoon... Een appeltje te schillen dan? Gewoon, het is gewoon ahoeren. Ik kan nou ahoeren zonder dat iemand mij sancties kan geven. Ze kunnen mij nu wel sancties geven, maar dat wist ik gisteren niet. Want ik dacht dat ik een paar uur later weg zou gaan. Ja? En nu ook. Ik kan mij sancties geven, maximaal 14 dagen. Ja? Dan loop ik hier de deur uit. Dan ben ik overal vanaf. Dus kan ik even doen wat ik wil. Zo zie ik dat hier. Ja? Ja. Dat gevoel heb ik lang niet gehad, 5,5 jaar. Snap je? En dan is dat mijn manier, ja. Is dat een risico voor jou? Wat precies? Dat gevoel, even kunnen doen wat ik wil en dat je het idee hebt dat je nog een appeltje te schillen hebt met mensen? Nee, dat heb ik alleen hier bij de Hunnenberg personeel. Nee, maar ik bedoel, is er een risico op
dat je te ver gaat, dat je, dat er een, delict, dat je een delict pleegt, zeg maar nu? Nou, dat is dat je iemand, heel extreem. Iemand slaat of ik veel. Nou, als iemand mij aanraakt, sla ik hem, ja. Maar voor de rest... Is dat anders als een paar weken terug? Nee, dat is altijd zo geweest. Iemand me aanraakt. Ik heb 1 keer 5 jaar tijd dat ik 1 iemand geslagen. Mm-hmm. Ja, die heeft me aangeraakt. Mm-hmm. Ja, dus als dat nog 20 keer gebeurt, dan sla ik diegene 20 keer. Dat interesseert mij niet. Maar ja, het gebeurt niet vaak. Het is 1 keer gebeurd in mijn leven. Helaas. Ja. Ja. Ja, dus ik zou niet weten waarom mensen mij hier zouden moeten aanraken. Of in ieder geval, ja. Zijn er nog andere risico's? Want... Weet je, het zou zonde zijn. Mm. Stel je voor dat het lukt, hè? Wat je graag wil. Ja. Dat je dan op het laatste moment, doordat je zeg maar baldadig bent, nog iets doet waardoor je weer opnieuw ergens vast komt nee, zitten. Nee, dat gaat echt, dat gaat me niet worden. Heb je genoeg controle? Ja. Okay. Als dat je vraag was, dan ja. Ja, want dat is belangrijk, hè, in het leven überhaupt. Ja, dat gaat niet gebeuren. Maar nu in deze dagen vind ik dat... Gaat niet gebeuren, nogmaals. Dat klinkt een beetje spannend allemaal. Gaat niet gebeuren, 5 keer. Ja. Mooi. Ik ben benieuwd hoe het verder gaat. Ik loop hier de poort uit, zo gaat het verder. Ja. Ja. Het verschil tussen leven en slechts bestaan wordt hier snel duidelijk. Iedereen buiten die je kent, die slechts kende, wordt ouder en verandert van rupsen en vinders. Terwijl jij stilstaat, kokend in je eigen woede en haat. Een bijna fictieve wereld waar echte vriendschap niet bestaat. Waar het om wat je kan fixen centraal staat. En voor je het weet, is dat hoe je leeft. Kieven om stress te verminderen en dan te stressen om met een nieuwe lading staat. Waar Iba je haat. Een wereld die je stem dood maakt. Ook al roep je nog zo hard, er is een sticker recht op je voorhoofd geplakt, jeugd EWS, oftewel gek. En niet waard de tijd om het te hebben over gelijk. Al is wat je zegt nog een feit. Word je nog steeds door die mensen van hier genaaid. Het maakt niet meer uit wie of wat je bent. Of ik hier nou beter of slechter ga worden. Het gaat in ieder geval nooit meer zoals vroeger worden. Onbezorgde tijden zoals toen, zou het nooit meer worden. En als ik terugkijk op mijn leven, was ik goed in kansen weggooien. Van 3 VWO naar TL, van open naar gesloten, tot DEI. Van 6 jaar oud, alleen foster, zonder echte moeder of vader. Oh joh, maar kan Bril Joost toch niet de schuld geven van alles wat ik deed. Van eten, gestelen, dealen, helen, naar roven, tot Noord. Dat deed ik dat ik deed. En daarna bij. Maar dat alles doet me niet echt. Niet echt pijn. Maar dat ik nooit een voorbeeld van mijn broertje en zusje zal zijn. Oh joh. Dat ik nooit echt voorbeeld van mijn broertje en zusje zal zijn. En altijd de. Mindere zoon zal zijn, misschien is dat wel de echte straf, gerechtigheid voor mij. Want deze straf is ooit weer voorbij, maar de image is voor altijd. Dus, mijn broertjes, sorry voor dat. Ik zou willen dat ik terug kon in de tijd en alles anders kon doen. En mijn kans pakken, zoals door te werken en mijn VWO afmaken, dat ik serieus was. Oh joh. In de relaties, minder selfish was. Het mocht niet zo zijn. Ik hoop dat ik op een dag jullie toch nog trots op mij zullen zijn. Dat was het dan.